hobbelige weg. Want aan u is de genade verleend, omwille van Christus, niet alleen in hem te geloven, maar ook voor hem te lijden. Filippenzen 1 vers 29. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Naarmate ik volwassen word in Christus, leidt Gods liefde ons vaak naar paden die ons wegvoeren van wereldse genoegens. Paulus zegt in onze lezing van vandaag, want het is u gegeven om Christus, wil niet alleen in hem te geloven, maar ook om voor hem te lijden. Filippenzen 1 vers 29. Wanneer wij het einde van de vallei van de schaduw des doods bereikt hebben, zullen wij begrijpen dat elke situatie mag gebeuren voor ons bestwil. Er is geen pad zo veilig en zeker als het pad dat wij hebben bewandeld, zei bijbelleraar F.B. Meijer. Als wij het pad maar konden zien zoals God het altijd ziet, dan zouden wij zeker het pad kiezen dat God voor ons heeft uitgekozen. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen en de volgende lof te uiten: God bepaalt de stappen van een persoon, wiens leven hem welgevallig is. Als hij valt, zal hij niet gaan liggen. Want de Heer ondersteunt met zijn hand. Zijn handen. Want de Heer ondersteunt met zijn hand. Als het valt, pas als je gaat liggen. Want de Heer ondersteunt met zijn hand. Veel mensen vertellen mij dat het leven zwaar is. Vaak antwoord ik, natuurlijk. Ik hoop dat dit antwoord bevredigender is dan de andere. De waarheid is dat het leven een strijd is, en strijd is zwaar. Dat zei tante Kaan ook, toen ze op woensdag 19 maart 2025 rond 6:30 'avonds in mijn bijzijn over zichzelf sprak: meneer, hoe komt het dat ik de dochter ben van mislukte ouders, dat ik heb gefaald als echtgenote en als moeder, is dit mijn karma als kind van God? Ik antwoordde, wij kunnen falen, maar God, die onze eigenaar is, faalt nooit in zijn plannen voor ons leven. Ontvang met dankbaarheid zijn aanwezigheid, die zeker mooi is in ons. Welke lessen leren we? Laten we leren geloven dat als wij Gods pad bewandelen, Gods goedheid synoniem is met een leven zonder problemen. Amen. De inspiratie voor vandaag is: geen enkele beproeving kan ons wanhopig maken als we begrijpen waarom God dit toelaat. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang